Zien we hier zo erg? Bas van ons wel. Ja, ik kijk altijd naar het programma, die kost ik meteen. Dat dacht ik wel, nou, ooit een kopie. Ja, en toen ben ik ook nog geroepen. Wat is er gebeurd? Er is niks gebeurd met een spierverrek. Oh. Een ontsteking in het spier. Een ontsteking in de spier. Ja. Het had iets met droevenplukken te maken? Nee, we hebben geen droeven meer. Hebben we gehad. Enige lange strook heb ik nog meer niet. Dus dat ding is de droevenbord heeft te maken met ding is Wester. Dat bordboete met Wester en dat is in de lever of eieren koken. Ja. En een spijsavond organiseren en die dingen dus. Oh, want ik zocht door wijnproeverij stond, maar dat is dus niet meer. Nee, dat is alleen voor de kerst. Voor de kerst is het... En dan komen allemaal mensen breuven en dan nemen ze flessen met. Ik kan niet wel binnen laten zien, maar wij mogen niks verkopen. Mag dat? Mag Ja, dat. zal ik nog even een handje geven? Ja, dank Bas. Ik ken die van de televisie. Ik kijk iedere avond. Hallo. En ook je naam is? Corrie van de Venne. Corrie van de Venne. Wat gaat er nou hier? De sleutel halen? Ja, ik heb de sleutel halen. Ja, of je daar een tas koffie drinkt. Zullen we eens even werken? Ja, dat is geen werk. Ik vind het altijd leuk als ik dit zie. Oh, leuk. Ik dacht, Leuk je om te moet horen. eens weer meekomen. Ja, nou bij deze. Bij deze, ja. Maar dus als je dan toch niks meer met wien, maar met ja, planten, is dat ook een hobby? Dat is een hobby van Frits. Dat is een hobby van Frits. Gelukkig staan ze er nog. Want als het gevroren is, moeten ze naar binnen. Ja. Nou, we hebben al een paar keer een beetje nachtvorst gehad, hè? Ja, ik heb ze naar veilig gesteld. Ja? Ja. Pasja. Oh, ja, de hond moet even naar binnen. Ja, kom maar. Kom, doe de hond even naar binnen. Fris doet Pasje even naar binnen. Ja, maar Pasje is braaf. Ja, maar toch even waakhond spelen. Ja, daarom. Dan blijft hij dus erg blaffen. Oh god, ik heb de horen ook nog niet zo net. Ja, de wets misschien, Corrie. We komen altijd onverwacht. Ja, dat heb ik op de televisie gezien. We komen altijd onaangekondigd. Ja. Gaan we even naar de wien kijken. Ik ken niet zo vlot. Nou, doe het rustig aan. Wil zijn arm. Ja, dat is goed, Bas. En Corrie, heb je dan wel wien gemaakt of ook niet? Nee, ook niet. Maar waar de man met al die droeven heeft, waren van ons. Ja. En daar maakt de wien. DNA-droeven hebben we gehad dus. En Frits, we hebben nog een flesje van Kees, hè? Of nee, dan krijgen ze er. Drinken onder het werk. Ja, maar daarna als je pauze hebt. Anne Hoes. Ja. Maar je komt ook wel eens op zaterdag en zondag, hè, of niet? Zaterdag wel. Ja. Zaterdag Ja. wel. Ja, nu wordt ook op zaterdag goed gezonden. En nu dingen, dat was anders nooit. Nu wel. Nu wel. Toch wel, Ja, ja. en op zondag is altijd de De leukste van de week. Oh, zo. Een van de leukste van de week of zo. Oh, dat hè. Gijstig eerst? Ja, Frits mag even niet gaan. Maar ik heb geen beloofde wien. Maar die dacht, ik moest in zee komen. Knupje van het licht. ja, ik zeg maar, dat moet je fout. Nee. Nee, dat niet. Hier in de hoek. Maar de camera heeft wel licht. Dat is een lampje Pascal. Nou, heb ik maar. Voor de hele hut verlicht. Maar de griezen krullenbol is er niet bij. De griezen krullen. Dat neem ik dan altijd. Oh, kijk. Ja, het... Zit die aanbuizen, dus... Oh, die hebben even nu dicht. ja, kan je Sfeer, hè, sfeer. Mensen doen hem aan, dus... die Oh. beginnen... En wanneer zend je dit uit? Maar die Ik heb nog geen idee, maar dan geven we even een centje. Oh, dat is goed. Hey, maar oh, ja, kijk, en hier zitten ze dan te proeven. Ja. En een handtafel kunt te staan. En daar staat wien gereed wat naar de bedrijven gaat. Dat hebben ze klaargemaakt. Maar is dat de wien van Hey? En de wien, nee, dat kunnen we Duitsland, Frankrijk, overal kunt er. Dus van die droeven die het je nodig hebt, daar wordt helemaal niks meer mee gedaan. Nee. Nee, die zijn 2 jaar geleden gerooid, dus de man is er met gestopt volledig. Want we zullen ook met zijn gezondheid. Nou, omdat ze zei van ik heb nog hier die droeven staan. Die is zo niet lastig, ik ga daar in beeld zetten. Oké.
Want het is een beetje duister voor de Geperskal, of niet? Ja, jawel. Hebben we dan niet nog langer leeg? Oh, is dit waar ze het altijd in moeten spelen? Ja, juist. Ja. Goed zo, Bas. Ja, waarvan ze zeggen, sommige mensen zeggen dan, is toch zund hè, van die wien, dat ze die proeven en dan spelen ze hem maar goed. Ja. Ja. En dan mag dan 100 hebben zeker. Nou, nee, dat geeft zo. Nee, de hond niet. Ja, dat is De hond is het oud, 12 jaar. Ik hoop Oh. dat er nog wat met gaat. Pasja. Ja, meestal zijn ze 10. Dit is de vierde hond wat we hier hebben. Vanavond trouwen kwamen geen kinderen, maar er kwam een hond. Geen kinger. Geen kinderen, nee. Die worden ook niet gegeven. Nee, dat ging gewoon niet. Ja. Ja, dat is ook. Ja, Heb je altijd wel heen gewoond? dat is mijn Ja, huis. Freddy zit Ja. uit. Daar ben ik geboren, dus... Van de Venne. Ja, goed zo. Ja. Ja, dat is een naam. Dit is ook in het noorden ook wel eens dukkerhuurs, hè, van de Venne. In Noord-Limburg Ja. bedoel ze. Ja, de onderwijzer gewoon, de oude broer van die vader. Ja, en Van Rooij En, door heb jij Masselo. gewoond. Masselo, ja. Ja. Dus ik heb er ook wel meer voor. En die hebben wel eens 4 of 5 kommelingen, dus die zitten dan weer verspreid. En hoe lang zit je getrouwd, Corrie? 44 jaar. Dat wordt in december 46. Alsjeblieft. Ja. En God je dat nog vieren? En we hebben vorig jaar gevierd, 44 jaar. Ja. We waren met de familie van Frits de Ja, kant, ja, ja. die komen we bijeen Ja. als hij een jarig is. Oh ja, En vlaaien en zo. uiteraard. En wat chips en zo, maar geen middageten meer. Nee? Geen shotten meer. Nee. Dat deden we eerder wel toen de kinderen klein waren. Van hun allemaal. Ja. Toen hebben we 17 man. Eerst voor de vader daar, toen ging Frits zijn vader dood. Toen kwam er nog bij Margriet een kleine bij. Ja, waren we toch weer met 17 man. En Margriet is een... Zuster van Frits. De jongste. Zullen we de droeven even... Ik ben eigenlijk wel Ja. benieuwd. Want Ja. die hangen nog, de Die droeven. hangen nog, dus ze zijn wel overriep zelfs. Want ik had gedacht, wat ik te veel heb, dat geeft me de man neer uit tegelen, dus wat die anders verwerken niet. Maar dat duidt niks meer aan Dat de duidt er niks droeven. meer aan. Er is ook al kampioen geworden met droeven, met Ik wien doe maken. even de deur hier daarin dicht. Ja, doe Dan even de deur dicht, kom- Frits, op kom- die gemaakt. Dan komen er geen kappen in. Dan moet ik het net aan die spieren als ik weer komt. Oh, maar ja, de kans ook redelijk vergoed. Corrie. Ja, Hè? ik heb de 4-daagse gelopen, 10 keer. 40 kilometer en 2 keer de 30. Van Nijmegen. Van Nijmegen. Ja, ik heb altijd veel gewonnen naar Benskrit te zoeken. Ja, maar dat zit ik niet meer doen dus. Nee, dat kan ik niet meer doen. Dus de droeven stond door. Ja, die staan niet langs. En wie noemt ze deze ook alweer? Dat is de trompetplant of de datura. Zeg maar, dat heb ze 2 kleuren, die gele en die roze niet. En je kunt af en toe ook nog eens iemand een caravan halen of brengen. Ja. Ja, dat Dus zit er snow voor. wel in een lege temper, dus dat is het enige dus wat ik eigenlijk nog doe, dus kermistalling. En rondom gaat opruimen en zo gaat. Ja. En de bloemen dan. Ja. Maar dat betekent dat je zelf eigenlijk nooit op vakantie... Daar heb ik ook geen behoefte aan. Nee? Ik ga alleen. Het gas veel te geven. Ik ga met Giel op vakantie en er zijn er nog meer die Geen alleen namen, zijn. geen namen. En daar sloot ik mee bij aan. En gij ze al zoeken? Dus met kennissen of zo? En niet kennen ze, maar dat zijn mensen die vrouwtjes ook alleen zijn. Eén was geschreven en daar hebben we met aangesloten. En daar hebben we heel veel gewonnen. En er was nog een vrouwtje bij. En waar gij ze dan naartoe? Maar ik ben nu naar Friesland geweest, dat was mooi. Maar ik ben ook al naar dinges geweest, naar Oostenrijk. Leuk. Ja. Maar lang in de bus zitten is... En vind ik niet zo Nee? erg, nee. Och, Dat dan vind ik dan net heb je zo. toch een vakantie. En we zijn pas nog weg geweest naar Sauerland, naar Winterbergen. Ook leuk. Ja, is hij metgegaan. Had je net gegeten of zo? Daar is hij nog in de hoek van de... Ja, een koekje. Ja, maar wel doet vergroot, Oh Corrie. ja, doe dat maar doen, maar dat doet je niet. Nee, Ja, door. dat zijn de echte ongeveerkiekers. Ja, ik ben een echte. Die Ik weten wil dat het we... niet missen. Die weten dat we niet knippen. En ik moest met de hond wandelen. Ja. En ik denk, waar terug zijn voordat het onderweg komt. Kijk je altijd een Altijd. vie voor?
Om 5 Om uur en 5 om uur. 7 uur. Je bent wel drukker hier langs gereden, of toch niet? Ja, ja. Want ik wilde zeggen, zeg Wie maar... die rood hoeft is geweest. nee, Maar die kiet sorry. toch niet. Wie die peertjes op de hockey. Ja, Die had je volgens mij ook in een... Nou, was dat ook in een herdershond? Dat waren ook een... Waar Ja, hè? oude haardenshond. Kijk, Ja. dat weten we nog. Is ook al een tijd geleden. Oh ja, Ja, ja. dat is Is- lang geleden. Is dat een echte dit al zit? Ja, dat is een echte. Oh ja, hij beweegt. Zonder staart. Ja, katten hebben we ook. 9 of 10. Nee, 11 met die van 11. de buren, dat weet je. Oh, Die komen allemaal vooruit eigenlijk. Ja. als ze zich het geeft, dan komen ze Ja, ja. terug. Hè? Ja. We hebben de dagen en nacht staan, dus Door stonden droeven. nooit gezien. Deed gij die dan ook altijd bijhalen? Ja, ja, ja. Snuien en dat dergelijke waren niet met wien maken, heb ik nooit gehad met Nee, gedaan, nee, maar dus, een droef zelf wel. Ja, ja, ja. We Dat hebben is- wel dat is- eens... Dat is veel werk. Hè? Ja. En een droef heeft ze meer werk aan als... Ja, dat is ja, ook. ja, ja. Ja. Want er moest een paar keer per jaar moesten ze snoeien. Ja, dat blief zeg maar één keer heb ze De de wintersnoeien hebben ze. wintersnoei dus. In En dan, februari of zo. en dan als ze eenmaal aan het groeien zijn, dan zetten ze in een blister in een pitsen. En dan moet door zeg maar het blaadje weggenomen weer en dat. Veel werk. Ja, ja. Nu heb ik gelukkig nog min, zeg maar geen meldgevoelig. Dus zo hoef ik bijna niet gespoten te werken. Hey, en als Corrie op vakantie is, hè? Ja? Wat duist dich dan? Ik maak eten voor hem klaar. Dat Dat maak ik gedeelte geloof een paar dagen gewoon een keer en dan de Chinese herhaal ik het. En bij Jeroen op Spikkerdal, dat wordt Spikkerdal. groot zeer. Ga Dat is reclame ook mooi. maken, hè? Wat? Ja, maar voor Spikkerdal dan? Nee, dat mag zijn reclame. Oh, nee. Ik maak er een frikadel van. Oh, ja. Nee, want anders kunnen we het niet uitzenden, Corrie. Oh, nee. Als we te veel reclame maken, kunnen we het niet uitzenden. Oh, Ja, dat is zo, de Bas. kat nummer 2. Ja, Ja. dat is een... Dat was een stert. Dat waren een staf en dat was hoe dezelfde nest. Die. Maar alle katten zijn zeg maar behandeld. Maar toen zeg maar die ene, de moeder en zwangerschap is geraakt, dan waren ze nog niet hier. En toen kwamen ze 2 weken van tevoren, toen ging ze hier zoeken voor eten. En daardoor bracht ze de kleine hier. Ja. Dus waren er ineens 4 katten. Je hebt altijd hard gewerkt? Ja, allebei, met fruit en zo. S'nachts stukken nog fruit klaargemaakt. Ja, Want en je had een fruitbedrijf. fruitbedrijf. Pluimveebedrijf. Maximaal hebben we gehad 22.000 kippen. Een hectare of 8 fruit. Akkerbouw erbij. Dus zeg maar alles eigenlijk. Wie vroeger was een gemengd bedrijf. Dan heeft ze behoorlijk hard gewerkt, Ja, ja. samen. En ik kom zelf van Nudde af, maar ik heb in het Zetter, in het ziekenhuis, in de wasserie gewerkt. En toen kwam Frits niet te horen. Nou, nee, in de wasserie. Naar de hele wasserie, bij de extase in Echt ging hij uit. En daar trof ik Frits. Extase. Extase was Daar dat toen. kwamen- En het is nu nog alleen een cafeetje geloof ik. Dat Ik is geen ging zaken meer. meestal in Hoesma en Moorvoort naar de dancing dus. En dan verveelde ik me een keer en dan ging ik met een vriendje van mij zap kijken wie ik saas was. Heb ik hem direct weggerold. Ja. Nou normaal hebben we er een bios hè, van Movert met die krullen. Maar vandaag weer niet. Oh ja, dat ja, met ja, die ja, krullen. Dat is van Movert. Oh ja, dat heb je Ja, toen ja. ook op het programma gezegd. Ja, Nee, ik kijk altijd naar onderweg. wel mogelijk dus. Als we nou nog een foto willen maken hè, van ons samen, hè, waar wilt je dat doen? Voor de droeven, voor de trompetjes? Oh, dus ja, de bloemen. Witte bloemen dwacht. Komen we dat nou doen?